Mind Walls 2, The Revelation. De première ging grandioos. We hebben zulke ontzettende leuke reacties gehoord van mensen. En wat mij erg opviel was dat de meeste mensen die hier bij de première waren, dat waren ook de mensen die bij Mindwall 1 aanwezig waren. En die zeiden unaniem van Mindwall 2 is zelfs nog stukken beter als Mindwall 1. In die zin dat er nog meer informatie gegeven wordt, dieper op de materie ingegaan wordt. En het is gewoon een grandioze film. De première van Mindwall 1 hebben we in Tuschinski gehouden, in het prachtige theater in Amsterdam. De tweede première van Mindwall 2 hebben we bewust gekozen om dat in Witharen, in ons eigen centrum hier te doen, vlakbij Ommen in Overijssel. Omdat 80% van de mensen die meegedaan hebben aan de film uit Ommen en dus ook uit Overijssel komen. En we hiermee ook de provincie Overijssel willen promoten, omdat het een prachtige provincie is, heel erg een mooie natuur. Wat ook een extra dimensie geeft aan de film Mindwalls. And the first premiere in Vithar, in our Ayurveda center, it was fantastic because unexpected things happened. The theater was full, and even for the next film, reservation already there. So that's a very good sign to see that how much people giving importance for the mind walls. Mind wall is our creation, and now it is everybody start talking about their mind walls. It's very, very, very important for all the categories of people. So we are very happy with them for continuing our films. Doing good for others. Bobby proved that in his whole life till the last minute of his death. That's the mission we came for. Hij wilde altijd in onze film spelen. Als een camera aanstond, nou, dan komt hij ervoor staan. Dus dat is echt, ja, hij vond het geweldig. En hij is zo sterk van karakter. Hij komt op een of andere manier weer terug. En hij blijft leven. En Mindwalls 2 is ook voor Bobby. Het was natuurlijk ook een rare dag voor ons, een hele week eigenlijk al. Onze Bobby die is overleden, ons hondje. Hij heeft heel vaak een rol gekregen in onze films, in deze ook. Dus voordat zijn scène in beeld kwam, hebben we zijn foto even laten zien. En ja, heel veel mensen toch wel ontroerd natuurlijk. Maar het was een prachtige, een hele mooie dag. Heel veel leuke mensen, mensen van verschillende leeftijden. Zo bij elkaar, dat is fantastisch. Een moeilijk onderwerp, zoals Mindwalls, om dat te verbeelden. Het is een unieke combinatie als je bedenkt dat Vignesh dus heel erg handig is met het medium film. En dus heel veel afweet van techniek. En Mohanna ontzettend goed kan vertellen en verhalen met haar kennis via verhalen doorgeeft. En wat Vignesh dus in film kan vatten. Zoveel kennis die wij niet in afdelingjes kunnen stoppen. En ja, deze films zijn naar mijn inzicht echt een samenbrengen van al die kennis in een beeld met al de kennis. En soms lijkt het dat het achter elkaar is. Maar het is allemaal zo verweven dat het ja, heel veel, ja, eigenlijk allesomvattend is. En dan hebben we natuurlijk onze vele volunteers die belangeloos, en dat moet ik echt toegeven, belangeloos meegedaan hebben aan deze film. Dus gewoon hun tijd erin gestoken hebben om datgene wat Mohanna in haar hoofd heeft, om dat ook te verbeelden. En vaak zonder dat ze eigenlijk precies wisten wat er nou verlangd werd van ze. En dat is dan ook zo bijzonder, want op de een of andere manier ontstaat er een soort chemistry en dan gaan mensen dingen doen die eigenlijk gewoon kloppen. Want je kunt alles wel zeg maar op een papiertje zetten en dan heel goed uit je hoofd leren en dat gaan vertellen, maar dan verlies je iets. En wat je dan verliest is je eigenheid. Padmasuram, do you want to marry me? Eigenlijk wil ik iedereen aanraden wie nog niet heeft meegespeeld. Yes! Probeer gewoon mee te spelen, ook al denk je van nou, ik kan het niet of zo. Zij doen het echt op zo'n natuurlijke manier. Niet dat ik alleen heb geleerd van nou, hoe je kan acteren, zeg maar.
Maar eigenlijk ook gewoon door met Mohanna samen te werken met Cor en met Vignesh. Heeft dat me persoonlijk ook wat gedaan. Zoals Cor ook al zei. Dat je eigenlijk, wat zij proberen te doen, is bij je eigenheid te komen of te blijven. En dat is wat ik heel erg heb gevoeld in de samenwerking. Ja, dat is ook een film veranderen. Ja, die moet over de wereld verspreid worden. Ik vond deel 2 nog sterker dan 1. Ja, Mindwall is een geweldige film. Haal al uw mentale blokkades eruit. Stel je open voor de wonderlijke wereld. Ik zou zeggen, kom kijken en bekijk de film en beslis voor jezelf. Het was super. Hartstikke mooi. Echt om iets om over na te denken. Dus dank jullie wel. Een geweldige film. Liefdevol, super. Dingen openmakend. Wijs. Zo wijs dat jij weet dat je geen mindwalls meer hoeft te starten of op te gooien. Jij bent het. En daar gaat het om. Het gaat over ethiek, het gaat over liefde, het gaat over gezondheid. Mindwalls, mooie film. Echt mooi. Absoluut, ja. Zeker weten. Ja, heel toegankelijk. En vooral omdat je het vertelt met de oude mythologische verhalen. Die zijn eigenlijk voor iedereen bestemd. En je kunt dan je eigen niveau eruit halen voor wat je ervan wil verstaan. Maar als je hem de volgende keer ziet, dan zit je weer een niveau dieper. Nou, ik vind het sowieso prachtig om te zien. En ja, wat ik net van die mevrouw gehoord heb, je kan het op allerlei manieren bekijken. Je kan naar de muziek luisteren, je kan naar de mooie plaatjes kijken. Je kan naar het verhaal luisteren. En je kan op allerlei lagen kan je genieten, laat ik het zo zeggen. Kan je genieten, ja. Absoluut. Ja, absoluut. Ja, het is iets waar je een goed gesprek over kan hebben. Nou, je raakt er niet over uitgepraat. Nee, je raakt er niet over. Er zit zoveel in. Ja. Ik zou wel willen zeggen voor elk modern mens die nu weldenkend is, als je toch echt wat met jezelf wil en met de wereld, dan moet je dit zien, want je komt gewoon thuis. Dat geeft ons echt de moed en ook een enthousiasme om zeker verder te gaan. En er werd ook gevraagd door mensen van, is er nog iets te lezen over deze materie? Nou, daar heb ik ook goed nieuws voor. We zijn bezig met een Mindwall guideboek, dus een gids om te kijken van hoe kun je mentale muren, de mindwalls, wat je bij jezelf en bij de mensen in je omgeving waarneemt, hoe kun je dat aanpakken, hoe kun je dat doorbreken? Dus daar komt een boek over uit. Op mindwalls.com kun je je eigen boek reserveren. Als hij klaar is, dan kun je hem kopen. Voor degenen die Mindwalls 1, zowel Mindwalls 1 als Mindwalls 2 gemist hebben, hebben we goed nieuws. Wij draaien deze film tot aan het najaar. Beide films eens in de maand. Dus je kunt even kiezen welke je neemt. Eens in de maand draait zowel Mindwalls 1 als Mindwalls 2. En de data zijn te vinden op de website van www.mindwalls.com. We kijken uit naar uw komst. Tot ziens.